Wat je wilt, je wilt niet stoppen met Jonko, je wilt stoppen met het winnen van Jonko. Ronnie Friends and Experience, dank jullie wel. Voor het eerst in mijn leven dacht ik eigenlijk van al die Ronnie Flex shit, het boeit me eigenlijk niet zoveel. Een leven is klaar, ja. Een leven, niet je. Let op haar, fruit, alles. Je moet luider doen, hè? Dit is toch gek, maar het is toch van hoe zwaarder ik het heb, hoe beter de shit eruit komt. Dat maakt het zeer complex. Nee, want dan maak ik vanaf die kant en op die kant gewoon één rails erin. Hier een stuk gordijn, hier een stuk gordijn en hier een stuk gordijn. Yo, Ronald. Yo. Yo, ze moeten hier zijn, man, voor die bekleding. Oh, serieus? Ja, man. Heel tof. Je moet even de kleur bepalen van je gordijnen. Oh ja, toch? Je ramenkleding, hè? Ja, ja, toch? En in de kinderkamer? Andere kleur dus. Even kijken. Ja, daar gordijnen, maar die worden verduisterend. Zal ik dan hier ook gewoon een verduisterende stof voor plakken? Want dan, als je dat verduisteren doet en dat niet, dan heeft het nog geen zin. Maar wil je dan voor de kinderkamer een andere kleur stof? We kunnen die ook verduisterend maken, maar we kunnen dat blauw, roze, groen, ja, noem het maar op. Ik zit misschien te denken, als jullie een donkerdere kleur roze hebben, zou ook wel nice. Oh, daar heb ik misschien nog 80 of 90 van in de winkel. Dus. Zal ik dan hier dezelfde doen als boven? Ja, is goed. Gaan we vooral die drie daarachter. Maar weet je zeker dat je zuurstokroze wil? Ja, maar... Wil je niet diezelfde kleur gewoon als de muur? Hij wijst er dit aan, hè? Ja, ik ga het even opzoeken. Ja, dat is het wel. Dit is niet mooi, man. Die gaat bijna naar paars. Ja, ja, precies. Ja, misschien iets lichter, hoor. Oké, kom goed. Soms ben ik bang dat mijn zwakte me leidt. Jij bent zo mooi, mooier dan mij. Ja, alles komt vast oké, baby, alles komt oké. Ik ben niet perfect, maar we komen er doorheen. Ik heb vaak gelogen tegen al die mensen. Mensen zeggen dat je dan wel je karma krijgt. Het is niet dat je aan het verbouwen bent, man. Was hij blij? Ja, nieuwe plafond, sportjes en dat soort dingen, kinderkamer. Oh, tuurlijk. Ja, dat is allemaal. Dat was er nog niet. Dat was er nog niet, man. Wees die door. Waar zat hij? Ging omhoog. Hoe ga je met haar wonen? Ik ben niet echt... Je voelt dat ik ben gewoon niet verliefd. Samen met de moeder van... Ik ben gewoon niet verliefd op haar. Nee, maar zij ook niet op mij, echt. Dus... Als je samen gaat wonen met een vrouw en een kind, zeg maar... Dan ben je ook, dan is je lijf ook gewoon klaar, hè? Dan moet je er ook bij beseffen. Een leven is klaar, ja. Een hele dag PlayStation of soms. In boxers. gewoon lui, lekker vies met pizza's. Gewoon helemaal. Ja, maar wil je heel je leven zo leiden? Denk je dat misschien wel tot mijn 40ste of zo. Dat zo dat ik dat niet wil pakken. Ik zou weten, maar het gaat om bepaalde verantwoordelijkheden. Je weet toch? Ja, maar ik bedoel meer... Ja, ik weet dat ik het niet moet doen, maar wat is de reden dat iedereen die hetzelfde pad bewandelt als ik... of ook doet wat ik ook doe, ook wiet rookt en ook
gewoon die shit doen. Dat is gewoon verslavingen. Iedereen heeft verslavingen. Ja, maar waarom is het dat het bij artiesten, zeg maar... De wat deed Pharrell toen je Pharrell zag in de studio? Ja, hij draaide ook... de reden dat we hierover praten betekent dat je al van... Ik ga het sowieso... Ik moet het wel skippen, want ik weet dat... En ik had het ook met Sam erover en ik heb het ook nu al. Als ik stoned ben en er zijn baby's in de buurt, dan word ik gewoon zenuwachtig, man. Ja. En dan word ik gewoon bang, man. Gewoon... ik weet niet, man. Ik ga gewoon te veel nadenken. Dat is de, ik ga dat, dat, voor dat boek ga ik het sowieso skippen. Bro, man. Maar nu... Go. Even die album, go, aan, man. Even de album aan het fixen, man. Even kijken naar een paar van die poppen. Laat gewoon één track afwerken dat je denkt, ja, ja, man, ja, deze is klaar. Ja, dat gaan we, mij, ja, dat gaan we met die alleen. Gaan we die alleen. Dus met New Wave voelt het anders. Want je vriendin, Famke, ze keek ook naar je optreden. Ja. Hoe is het met jullie? Ja, gaat goed. Je draagt de prijs op aan je dochter, aan Nori. Ja. Hoe gaat het daarmee? Hoe gaat het als vader? Ja, het gaat goed als vader. Eigenlijk vanaf mijn dochter was geboren en aan de eerste dag dat ik met haar was, voor het eerst in mijn leven dacht ik eigenlijk van al die... Ronnie Flex shit en al die inspanning en al die moeite. En het boeit me eigenlijk niet zoveel. Zo bezeten als ik ben voor mijn muziek had ik nooit echt verwacht dat er iets was dat ik zeg maar belangrijker zou kunnen vinden dan dat. Thank you.
zeg net ook. Ga je lachen? Ga je het zeggen? Praat dan. Hallo. Zeg dat niet. Zeg maar. Dat deed je gisteren toch? Even wakker worden. Ja, voor. Nee. Ik vind je lief. Giraf. Ga je niet naar mij brengen? Ja, ik kan blijven hangen, dus ik heb hier een fles. Een beetje lopen. Ja, schat. Ja, zielig. Ja, zielig. Het is zo schat, hè? Kun je zo goed in acteren? Ja, dat weten we. Kijk, papi. Zo. Ga je roken? Ja. En in welk jaartal ga je stoppen? Ik ga stoppen binnenkort. Ga je wortels met papi eten, hè? Aangezien papi geen wortels lust. Hè? Ga je wortels eten. Ben je niet bang dat ze later gaat zeggen, ja pap, jij eet ook geen wortels. Dus dan, Ja, ik moet sowieso qua eten, ja. Weet ik van aan tafel moet ik sowieso... groenten gaan doorslikken voor haar ogen, ook al wil ik het niet. Nee. Maar ja, op een gegeven moment, als ze oud genoeg is, moet ze ook wel begrijpen van oké, papa wil dat niet, maar ik moet het wel. Ik hoop dat ze dat gaat beseffen, ja. Zo. Je moet alleen iets hoger zetten? Ja, dit ding. Oh, wat is dat? Die beer? Ja, die beer. Maar nu zit ze een beetje... Is het wel goed? Ja? Ja. Zo. Okay. Hij speelt met papi. Je houdt van Michael Jackson, ik weet het niet. Toch allemaal. Ik weet niet, die lifestyle die ik leef nu op dit moment, doet ook wel wat met me of zo. Ik krijg dikke wallen ervan. Ik ben weer een beetje aangekomen. Dus ik ga ook niet eens graag naar buiten. Ik word ook niet eens graag gezien. Ik wil niet eens graag uitgaan. Ik ga al die tijd niet uit. Ik doe niks. Want ik voel me niet eens fresh om gezien te worden of zo. Dus ik wil eerst een beetje focus op. Gewoon, je weet toch? Even de beste versie van mezelf worden. En dan zie je me weer in de velden, hè. Zie je me weer buiten.
ben nu gewoon die harde pokoe aan het maken op dit moment. En dingen gaan gewoon moeten wijken voor dat. Als je smokt, dan is die focus er automatisch van. Het kan gewoon in een hele dag doorgaan. En dat helpt in het proces van mijn album maken gewoon heel erg. Ik kan me niet voorstellen dat ik nu op dit punt in mijn leven, dat ik die uren ga draaien in de studio, nuchter of zo. Dat zie ik gewoon even niet voor me, man. Dat er dan geen vader is? Ja, je eigen vader. Mijn eigen vader. Jawel. Ik denk daar wel aan, dus vaak moet ik ook zelf een kind heb. En zo. Maar, ik weet het niet, maar het leven loopt gewoon als het loopt en, ik vind het eigenlijk alleen maar jammer, je weet toch, dat is eigenlijk, ik ben niet meer boos. Ik zou gewoon willen kijken, zeg maar, of ik het misschien op een dag zelf gewoon kan fixen of zo. Wat bedoel je dan? Ja. Ik weet niet, misschien dat ik het gewoon kan fixen. Financieel of zo, weet je toch? Als ik een keer naar Amerika gegaan, volgens mij voor 2 maanden. En toen kwam hij terug en toen hadden ze een publishing deal getekend. Voor 30.000 volgens mij. Ja, met die doekoe zouden ze het moeten proberen te maken in Amerika. Hij en een compagnon van hem. En toen zijn ze dus vertrokken. En ja, niet meer teruggekomen. Aan het begin dacht ik gewoon van ja, je bent gewoon mijn vader, je moet voor me zorgen, dit dat.
Maar nu ik wat ouder ben... Ik kan ook alleen muziek maken. Hij kan ook alleen muziek maken of tekenen. Of foto's maken, of in ieder geval creatieve shit. En als het dan daar niet mee lukt of zo, dan... Als het bij mij niet was gelukt, dan zou ik ook niet weten waar ik nu zou zijn, weet je wel. Tot 10 minuten. Ja, toch? Dan gaan we even rollen en stretchen. Probeer op 4,5 te lopen. Ja. Dat is goed. Rustig warm worden. Burpees. Leg neer. Ja. En dat doe je 10 keer. En springen. Toch? Omhoog springen. Ja. Oh, dan omhoog. Ja. Dat is genoeg. Ja? Ja. 1. 2. Recht. Gewoon recht stappen. Oh. Recht stappen. Gewoon recht vooruit. Oh, recht vooruit. Oh, ja. 1. 2. 3. Iets grotere stap. 4. 5. Oh. 60, hè? Rustig naar voren bewegen. Buik aanspannen, billen aanspannen. Nog 10. Hou vol. Rustig ademen. 5, 4, 3, 2, 1 en rust. We gaan na deze tijd wel even frisse lucht moeten pakken, man. Dat is toch vervelend, man. Van al dat roken, al die druk op mijn longen. Dat ik gewoon altijd zo even moeilijk ademen, man. 3. Rustig aan, hè? Eigen tempo. 4. 5. Natuurlijk, ja, het is uit met mijn relatie. Is het 2 weken of 1,5 week of zo. Dus dan ga je sowieso eventjes fire, denk ik. Tenminste, ik wel. Misschien is het nu even een 3, maar we gaan gewoon langzaam. Morgen komt een clip uit, dan ben ik al op 4. en dan zie ik mijn dochter, dat is al 4,2. Dus je weet toch, dat we gaan het gewoon zo gaan, het gewoon naar boven tillen. En houden vooral. En die balans gewoon proberen te ontdekken in live gewoon. Om voor het tweede jaar op rij hier met de Experience op Lowlands te staan. Ik zeg je eerlijk, ik was zenuwachtig vanochtend. Ik dacht, je weet toch, het is toch altijd tricky, 3:30. Je opent, je weet toch niet echt, je weet toch nooit zeker of iedereen daar gaat staan of niet. Maar jullie zijn er wel. Applausje voor jezelf voor dat. Oh,
diep. Mis. Daar gaat het, zeg maar. Daar is het niet meer lid, zeg maar. Mis. Misschien moet die beat niet groter worden, man. Nee? Wat dan? Nou, gewoon zeg maar dat die gewoon... Alleen dit, zo. Zeg maar, die vibe. Ja, dat die vibe zo blijft. Alleen dat stukje. Is hard. Of wil je dat ik iets meer in het hoog ga of zo? Dit was wel nice hoor. Ik voel je tweede stel. Huh? Tweede stel. Eén. Nummer 2, je weet dat je bij nummer 1. Ik voel je echt, nee, ik wil geen keer. Ik weet niet dat het om jou heen. Ja, toch? Die onderste, is het naar of niet? Ja, heel zachtjes. Is het één keer hard geworden of één keer te horen? Dit. Ja, die onderste, één keer gewoon luisteren hoe je... Geen nummer 2, je weet dat je bij nummer 1. Ik voel je echt, nee, ik wil geen Op een gegeven moment wordt het ook niet meer leuk. Het weer beginnen. Nu is het nog even leuk. Nu ben ik nog even echt high en shit. Maar zo meteen is het niet eens meer leuk. En dan is het weer zo'n... Het is toch van, je wordt ook een beetje paranoia ervan of zo. Ik was laatst met mijn broertje. Toen gingen we smoken. Toen ging ik terug naar huis, had hij me thuis afgezet. En toen zat ik hier alleen. En toen werd ik helemaal gek. Ik kreeg een soort van een paniek. Ik werd zelfs bang en shit. En ik weet niet, ik voelde me gewoon lijp. Ik dacht, wat doe ik? Ging mijn broertje weer bellen van, hé, kom even terug. Is hij gekomen. En ik denk dat ik nu wel... verantwoordelijk genoeg ervoor ben om het te doen. Maar het is alleen de jungle has to go, man. Voor mijn chain, I'm like up that shit. Boy, ik heb zoveel dingen gedaan zonder bucket list. Oh ja, yeah, bitch, we up in this. We be on the 7-8, on the 7-8. Yo, fucking on the better side, shit, I'm a NSI. Yo, in the fast life, het leven dat ik like. Ze zeggen, Ronnie said it super suck. Je bent te turn up. Hey, shorty, ik heb hella cash. Net als FDA en ADF.
fan. This they getting money shit. Shorty worth a lover. I'll sit pull up. I'll sit pull. I'll sit cool, man. Shorty worth a lover. Shorty worth a lover. Van deze banaan nemen. Ik word wel misselijk van het niet eten. Hè. Welke zieke gast deze beat gemaakt heeft. Hoe moet je doen dan opnemen? Nee, maar afkicken van de beat. Hier zo? Ja. Doe je dat hier? Ja. Oh, oké. Okay. En dan? Ik heb al 3 dagen geen wiet gerookt. Echt? Ja. Ik ben trots op je, Gia. Thanks. Even kijken. Mooi, hè? Als jij er zo vasthoudt, zo, alleen zo. Hard, hard.
suicidal when you say it's over. Damn all these. Bij deze pokoe hijsa gingen maken omdat het woord suicidal in de hoek zat. Well, 10 jaar later. Niggas rappen wel rechtstreeks over zelfmoord. Gewoon van vind ik kill myself right now. Het is niet eens een metafoor. Nee, het is geen metafoor meer, man. Ja, deze. Bro, laat me een keer zo eentje maken. Ja, ja, man. We kunnen deze beat samplen, man. Dat was sick. Voordat ik dit had gezien, die futuristic shit, zeg maar, toen ik dit zag, begon ik echt scheid te krijgen met zingen. Ja. Zeg maar, daarvoor dacht ik van autotune en dit dan. Maar toen ik deze niggas zag, dacht ik van bro, deze niggas bossen gewoon vals zonder autotune. Elke keer als ik een sigaret rook, daar heb ik behoefte, zeg maar. Maar niet zo dusdanig dat ik een plan zit te smeden om te gaan smoken. Met dat is het gewoon van je weet, toch even doorzetten en na een tijdje is het weg. Die prikkel dat je wil smoken. Ja. Je hebt aan de ene kant de verwachtingen van je album. Ja. Die zijn van je, gewoon qua leven, hè? Qua kwaliteit. Ik voel je, ja. Dus dat is één ding. Twee, je hebt een dochter waar je gewoon het heel goed voor wil doen. Ja. Dus dat is het belangrijkste. Dat is het allerbelangrijkste. Ja. En het ding is, het gaat gewoon niet samen, bro. Gaat niet echt samen. Nee, die jonko en vaderschap. 2 jaar geleden had ik weer zo'n fruitautomaat verslaving te pakken. En ik vond het gezellig, bro. Ik ga niet liegen, bro. Ja. Het was gezellig. Ja. Uit. En ineens zag ik, bro, weet je wat, buiten op me zitten te wachten. Ja, ja. Los van alleen mijn gezin al, ja. Snap je? Ja, ja, ja. Mijn kinderen naar voetbal brengen. Ja. Los van die, dat is al gewoon de jackpot. Ja. En daarnaast de mogelijkheden die ik heb in het leven, bro. Eigenlijk moet jij het een kans geven. Die leven zonder Junko zo lang volhouden dat je ontdekt wat die leven daadwerkelijk is. Ja. En als die leven echt mooi is, dan ga je voortaan die Junko associëren met het gevaar van dat nieuwe ding. Snap je? Ja. De volgende keer dat we die That Is Money deel 2 maken en je eerste lijn is, ik ben niet meer die skeer skunk, zeg. Als ik dit gewoon. Oh, ik ga het sowieso goed. Oh, ja, shit, man. Nee, man. Ja, man. Dat is het. Maar je weet toch. Ja, dat is wat je met gokken. Wat ik heb met de beat van. Je weet toch. I really like this shit, man. I really love this shit. Je weet toch. Het is heel moeilijk om ernaar te kijken als iets fucked up. Ja. En pas als je beseft wat het met je doet. Ja. En wat het ten koste gaat van wat. Ja, precies. Het is gewoon op een gegeven moment, ik heb mijn dochter, ik heb mijn werk, er is gewoon te veel, er gebeurt gewoon te veel eigenlijk überhaupt om nog te kunnen chillen, zeg maar. Dus gisteren, zodra je dat beseft? Ja, dat besluit ik gisteren ook met de psychiater. Het offer is zo klein vergeleken met alles wat ervoor komt. Dus, maar ik moet gewoon even die high of life weer vinden, dat is het, man. Dat is het, ik moet even die high of life gewoon even. Dat ga ik je wel in. Ik voel me gewoon sterker, man. Van die eerste paar weken ben je gewoon echt gewoon super high of zo. Van het niet smoken, man. Het is alsof je weer terug bent in de wereld of zo. Waarom doe ik dat eigenlijk nooit? Maar dat is echt dat smoken, dat afsluiten. En het voelt goed om zo bereikbaar te zijn. Ja.
Ik heb er ook het volste vertrouwen in dat ik gewoon binnenkort dat ik er klaar voor ben. Dat ik mijn dochter ook gewoon hier kan hebben en zo. Maar ik merk ook dat ze ook steeds meer gewoon begint te beseffen van yo, hey, deze nigga komt hier elke keer voorbij. Ik heb dat nog niet meegemaakt wat ik vandaag had meegemaakt. Normaal gaan we altijd uitzwaaien. Ze geeft me een soort van tough love soms, omdat we elkaar soms niet zien. En dan ben ik er. En dan is ze eerst verlegen voor me. En dan wil ze wel spelen en dan toch weer niet. En dan wel weer niet en dan wel niet, wel niet. En als ik dan wegga, dan gaat ze gelijk huilen, zeg maar, heel hard. En vandaag toen ik wegging, toen ging ze met de oma me even uitzwaaien. En dat was eigenlijk de eerste keer dat ze gewoon wegging en dat ze gewoon zo deed van, joh, blijf. Of ik ga mee. Dat was wel, vond ik wel echt sick, man. Ja, man. Ja, man. Dat is wel die missie. Dus even door blijven strijden. Yo, yo oom. Deze bitch, loef ik ook. Loef ik ook. Knobbe bakken, daar in Oost. Daar in Oost. Ja, ik druk die bijs. Meid. Zwaar groot. Zwaar groot. Dikke belly ook. Lottie ook. Lottie ook. Doe die shit, ja. Ja. Hier in Oost. Oost, Oost. Wil die rari, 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 ja, Ferrari. Scream, wil die rari, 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 ja, Ferrari. Rari, hey, Ferrari, die gaan we checken. Wil die rari, ja, Ferrari. Knock a bitch, nigga, out als Badr Hari. Ronnie flex, ik pak mijn cash en ik ben klari. Klari. Haar geel, net als een kanari. Kanari. En ik voel in Afrika op safari. Je bent bang, broertje, ik zie je beven, nigga. Beven, nigga. Ik doe dit al lang, ik ben al bezig, nigga. Hey, ik ben mijn dochter even naar het strand op Scheveningen. Scheveningen. Hey, ik wil van Nori een paar tekeningen. Net 14 splitten van mijn paps. Was de hele tijd boos, maar nu denk ik fok dat. Al alles wat ik kan, hij leerde mij dat. Ook al was het net bij zijn, het is hard. Hey, elke dag naar meer, 12 groot en zwart. Nee, we hadden niet veel, maar we hadden een dak. Shout out naar meeste man, zo ja. Die man altijd gaan in die koelkast. Hey, ik ben voor mijn maps, hey, voor mijn stiefpaps. Jullie hebben een real ass nigga gepraat. Slecht, eindelijk lijkt het van tijd bij zo. Hey, nooit veranderd, nigga, nooit geswist op niemand. Over haar verjaardag. Ja. Vrijdag komen die mensen versieren in de ochtend, maar oh, ja. Je bent zeker te moe om open te doen, hè? Nee. Zeker? Ja. Op de kamer. Ja? Oké, ik ga weg, ja? Ja. Let op haar, vooruit, alles. Je moet luier doen, hè? Ja, moet ik nu gelijk doen? Ja. Okay. En dan vooruit. Oké. Als ik niet dan niet. Sorry. Je bent niet aan de heen. Thank you.
rijden, maar ik chill nog met die krimis. Ben nog steeds een zeeman, ik door een probleem. Vroeger was het MOP van de Jimmy's. Fit, die weken op één zonder hier zo bij mijn stof. Ik krijg bij mij als ik een duur te laat. Alles heeft een prijs, respect is duur. Shit, ciao, ze hebben buurt gemaakt. Kampioen geworden en ik ga de Roland. Vrienden, blada, tata, alle taaien daar in Frans. Wat domme jongens, dan maar Luco en Laban. Ik weet niet of het ligt aan jou of aan mij. Als ik gewoon met Nori ben de hele dag, dan ben ik gewoon cool. Ik heb geen stress. Ik rook misschien een sigaretje meer dan normaal. Qua dat heb ik de controle wel wat beter, maar dat zal ook niet voor lang zijn. Ik begon met smoken weer in de studio, zeg maar. En toen kreeg ik mijn juice weer en toen was ik weer van, wow. Opeens die pokoes die ik niet voelde, zeg maar, toen was ik haar. Ja, toen ging ik even relaxen, toen ging ik luisteren. Toen dacht ik van, oh ja, toch. Ik weet niet meer, hè. Verslaving is wel... sterk, man. Maar ik weet wel, als ik mijn album af heb, dan... dan ga ik er gewoon weer voor, weet je, en... met dat in het verschiet. Hopen op betere tijden. انا وقلبي حوسنا عليك ما لقيناها.